De bestuursafspraak Friesk in de media betjut een einde aan een jarenlange politieke strijd voor een zelfstandig omroep Friesland. Al meer dan 3 jaar wordt er over praat in politiek Den Haag. Staatssecretaris Dekker hield oors in de holle. Hij wil alle regionale omroepen opgaan laten in één organisatie en tegelijk vast bezuinigen. Maar dat kreeg er net van waar. Regionale omroepen hadden wel meer geerwerkje. Van de omroep kwam er ook nog een apart akkoord door de Frieske taal. Daar is Jood een handtekening onder zet. Ik ben om te beginnen heel erg blij dat hij er nu eindelijk ligt. En we hebben er natuurlijk ook heel veel over gepraat, omdat er ook heel lang is nagedacht over hoe ziet nou de toekomst van de regionale omroep eruit. Nou, daar hebben we nu weer een tussenstap in gezet. En daarom leek het ons goed om nu ook te zeggen van, het is goed dat we op papier ook echt even borgen dat het Fries als tweede rijkstaal ook echt een plek verdient op Omroep Friesland. Financiering van Squaltelevisie en Friesland Doc is in deze afspraak regelen. Ook de provincie wil een bijdrage leveren van €654.000. De steden besluiten daar nije week over. De handtekening van Jood is wichtig van dat besluit. Een betingst bij het stedenuitstel over de financiering van de omroep door de provincie wie dat deze bestuursovereenkomst tekenen worden moest. Nou, dat is Jood bad. Ik denk dat dit een mooie boppenslag is. De bestuursafspraak hield onder mei 2018. Maar kan daarna gewoon verlengd worden.